Dit, dames en heren, dit is dus een kerk. Dus zullen ze het ons vergeten, want heel veel komen we er niet meer als Limburger. Terwijl die kerk en het geluif ons toch gevormd heeft als provincie en als volk. Ja, die gebouwen die raken ze niet zo makkelijk kwijt als het geluif zelf. Dus de gebouwen kregen andere functies. Heb je het nou het geluif beleden van de fitheid? Dag en nacht. 24/7. Limburg bestaat. Maar wat is dat eigenlijk, Limburg? En ja, wie wuur ze eigenlijk Limburger? Dat duiken we in. In 5 afleveringen vertellen we alles over de wereld in Limburg. Hey, de wereld in Limburg. De Heilige Hartkerk in de Tegelse Wiek op de Hei, gebouwd in 1933. Ik ken kerken in Limburg die inmiddels een trampolinepark zien. Ik ken kerken die een cultuurpodium zien of een boekenwinkel. Dit is, nou ja, dus is het. Een plaats om fit te weer. Daar stond vroeger meneer Pastoor achter het altaar. En nu kan ze door beleiden dat ze vooral gezond wil zien. En misschien als ze dan halverwege is en de kinderen niet meer, dat ze dan toch even wat hulp vraagt om dich een doodje in de rak te geven. Ja, dat is verdwenen, dat we massaal naar de kerk gingen en door naar meneer Pastoor luisterden. Maar wat er dan wel van over is, ja, dat is een soort van culturele katholieke traditie. Hier neven de sporthal, het kapelke. Alleen door de veranderende tijd heb ik nog geen cash bij me. En QR-code zien we nog niet. Dus geen kerstje. Of stiekem mee. Dat moet natuurlijk wel. Een kerstje wat tegen. Een kerske opsteken in een fitnesstempel. Het zal nooit hebben gekend als niet aan het eind van de 4e eeuw het christendom voet aan Limburgse grond had gekregen. En dat brengt ons bij een verhaal over een Maastrichtenaar. Sjoerd, Ja, Frans. in de ene oudste stad van Nederland. Zo is dat. Welkom. Dank je. Maar wel bij de oudste, Basiliek van Nederland. dat is hem? Dat mag ik wel zeggen, ja. Oké. Gaan we gewoon kijken? Van binnen zijn, ja. Zeker. De kerk der kerken. Dit is de oudste basiliek van Nederland. Wie al is het eerste wat we weten van deze kerk? Volgens de overlevering zit ze dan in de 4e eeuw. De 4e eeuw. Dat is echt precies daar. Servatius, bisschop, gestorven in 384. Ja, volgens de overlevering. Dit is het er goed bij, want dit is Servaas, de naamgever van de kerk. Ja. De troenheilige van Van de Maastricht. stad. Maar ik ben Venloneer en in Venlo twijfelen we of deze Servaas überhaupt bestaan heeft. Lot stond dat hij in het jaar 384 precies gestorven is. Ben eens eerlijk, Sjoerd. Ik weet het niet. Nee, dat was het Dat is niet. hartstikke eerlijk. Het is best lastig om uit te leggen. Maar nog zo zeggen, het oudste verhaal het verweten van Servaas is uit de 6e eeuw. Dus daar werd wel, we zitten eigenlijk al 200 jaar Maar zien een later. vermeende doet. Dus die overlevering is al... Dat is een goede tijd. En de volgende, als de verhalen van Servaas weer uitgebreid, zit weer de late middeleeuwen. 11e eeuw, 12e eeuw. Dus die afstand is dan nog goed. En die verhalen weer steeds fantastischer en zijn leven steeds heiliger. En die hagiografieën maken hem steeds groter, dus steeds minder betrouwbaar. Deels. Ja. Want er zijn nog archeologische opgravingen gedaan in deze kerk in de jaren 80 van de vorige eeuw. En eigenlijk alles wat zij zus, hebben ze toen opengegooid. Dus toen hebben ze ook fundamenten teruggevonden van de voorganger van deze kerk. En dat is een theorie dat die stukken, dat laat ik dadelijk zien, dat die wel terugkomen tot dat moment. En dit is ook een van de oudste ruimtes van de basiliek. Normaal niet toegankelijk voor het publiek. Oh, dat is wel duister. Ja, dit is een crypte. Een gracht onder de basiliek. Maar als we kijken naar het ontstaan van het christendom in deze gebieden, dan is in deze steen essentieel. Want wie weet ze eigenlijk of mensen geloven in dat verhaal? Wie komt ze daarachter? Die vroege christenen werkten heel veel met herkenbare symbolen. En die kennen vertegenwoordigt ook nog heel erg. En deze grafstenen die zien in de vorige eeuw opnieuw ontdekt. En dat komt heel erg voor. Die zien opnieuw gebruikt om de kerk te bouwen. Het is Latijns, maar hij staat in Christus, amabilis, dat wordt een naam. In Christo, dus gestorven in Christus.
Aanvangen staat er precies, ja, het is een beetje onduidelijk, maar er staat precies hoe lang ze geleefd heeft. Van de jaren, het 4 jaar, dan de maanden en de dagen. En als ze dan weet wie Altestein is, weet ze in deze tijd was het gebruikelijk om als christenen begraven te worden. En we weten aan de hand van de inscriptie dat dit vroeg 5e eeuw is. En we kunnen echt zeggen, dit is een van de oudste symbolen van christelijke aanwezigheid in Nederland. En ook de oudste christelijke persoon waarvan we de naam weten. Dus dat hij in Maastricht toen al een rol speelde. Het rijke Roomse leven is Hebegos. Dat is mooi gezegd. Ja. Hij leed die wel. Is ze er nu of is ze er nog niet? Het is een vermoedelijke graf. Maar ik kan het beter ter plekke leggen. Ligt dat? Dat is die voorop,Ils. Jazeker. Hoe is ze dan? Daarachter. Oh, dat is wel wiet weg, zeg. We kennen dat naartoe. Echt hoor? Maar heel is in Kneuk. Door, is dat het? Begraafplaats Sint-Servaas. De begraafplaats. Maar zijn kneuk zit natuurlijk in het borstbeeld in de noodkist. Oh, die zien er goed gehold en die stonden... Dus op een gegeven moment wordt de heilige elevatio, heet dat, uit de grond gehaald, moet ze begraven worden en dan bijgezet in een reliquehouder. Want dan kosten ze ermee rondwandelen en... Precies, dan wordt het echt aanbeden. Ze hadden allerlei mensen baat gehad bij dat Servaasvol. Bisschoppen die enorm kwamen, die kosten dan zeggen... wie zijn de opvolgers van Servaas? Pelgrims kwamen van wie? Dus kunnen we checken aan de hand van die botjes... of Hindoe, Servaas is geweest? Of op zijn minst uit de 4e eeuw staan? Dat kunnen we dat allemaal testen. En dat kan door C14-datering, moet je ze uit de botten halen. Dat is heel ingewikkeld, maar het heeft met koolstof te maken. En dan kunnen ze wel kijken of die botten, of de persoon van die botten, in welke eeuw die geleefd heeft. Of die bijvoorbeeld een 10e eeuwse uitvinding zien of een echt veel. Dat is mogelijk. Nou, doe dat. Dan weten we het toch. Wat kunnen ze dan met winnen? Kijk, Servaas is ongelooflijk belangrijk geweest voor deze stad. De hele geschiedenis van Maastricht, dat we continu bewoond zijn geweest, hebben we toch echt aan Servaas te danken. Desnoods aan de legende. Ja. Servaas. Precies. Na Servaas groeide de christelijke kerk. En wordt zo machtig en rijk dat aan het eind van de middeleeuwen mensen zich eraan gingen ergeren. Die 16e-eeuwse protestanten hadden zelfs een hekel aan katholieke beelden. Dit is Bocholt. Nu ligt je op Belsch. Maar vroeger, voor 1839, wordt hier in Lappendeken, wordt het land van Lood, maar de Van Hornes uitweert, die had het even het zeggen. De graaf van Horne behoorde tot de hoge adel in de Nederlanden. Toen had de Spanjaarden hiever zeggen, Spanjaarden worden zwaar katholiek, maar de mensen worden ontevreden. Er wordt al 20, 30 jaar eigenlijk een godsdienststrijd bezig. Mensen worden bevrijd werden van het Roomse kerk. En die hingen de nieuwe leer aan, het protestantisme. En de bevolking die was ontevreden over het bewind van die Spanjaarden. En die kwamen eigenlijk in opstand en de kerk moest het ontgelden. Ja, met de beeldenstorm, dat is in Vlaanderen ontstaan en dat is zo richting deze kanten gekomen. En het wordt echt kerken vernielen. Dwingen dat de nieuwe leer gepraktiseerd ging worden. Dit is het rentabel, geschonken door de bisschop van Luik, Everhard van der Mark. En daarneven staat een sacramentstoren. En de katholieken die geloven dat Christus in dat sacrament vertegenwoordigd is. En de protestanten geloven dat niet. De nieuwe leer, dat ging puur over die dikke beuk, over de Bijbel. En de opspoek, dat was niet protestants. En dat zien we dadelijk terug. We weten niet of ze in de kerk gestaan hebben met daarachter stond biertje. Waarvan dat we weten dat ze geschonden zijn tijdens de beeldenstorm. Hier zijn de beeldenstormers echt op de kier gegaan. Hier hebben ze zeg maar, het hoofd gehalveerd, hang afgehouden. Het is open. Dan kun je de beschadigingen zien en hier nog zo'n stuk. Dit hebben ze toch bewust bewaard in deze toestand en niet gerestaureerd of weggegoed. De protestantse onvrede leidde tot een opstand, de 80-jarige oorlog en tot gedeelde kerken. Smeers, hè? De klokken begroeten ons al 1000 jaar op deze plaats. Nou ja, niet zo groot, de basiliek is klein begos, maar wel al de eeuwen doorstaan van invasies en ook van andere geloofgemeenschappen. Want in deze kerk, natuurlijk een hoogburg van het Rooms-katholicisme, hebben ook ooit de protestanten de lakens uitgedeeld. Hey Frans, Ah,
Welkom in Meersen. Ja, dank je. Ja. Er steeds heel 1000 jaar te wachten dus. Ik, naar de kerk zit die misschien 1000 jaar te wachten. Want de geschiedenis van de kerk gaat terug tot het jaar 968. Die Meersen geschonken wordt door koningin Gerberga aan de abdie van Reims. Maar toen zocht die kerk dan niet zo oud wie ze dan Nee, ook. er wordt waarschijnlijk een kapel en dus in de loop der jaren, in de loop der eeuwen, kan ze zeggen, is hij gegroeid. En in die eeuwen is er heel van alles gebeurd. Het Rooms-katholicisme viert hoogtij. Kijk maar naar de beelden. Dat kan je zo zeggen, ja. Maar die beelden hebben het niet ook lastig gehad, toch? Zeker. En over de tijd dat de kerk gebruikt wordt door zowel katholieken en protestanten. Zullen we even binnenkijken? Ja, zeker. Simultaneum. Ja. Wist je? Het is heilige Barbara, hè? De beschermheilige van de mijnwerkers, maar ook van de blokbrekers. Hè? En dit is nog echt een 16e eeuws beeld. Ah, En dit zou nog wel echt immer in de kerk hebben kunnen staan. dus ook in de tijd dat de protestanten Ja. dat de kerk eigenlijk protestants was. Ja. Wat deden die dan met zo'n beeld? Dan, als de protestanten hun deen zeiden, dan wordt dat afgedekt. Met een doek. Tegen ze een doek terug, worden ze niet tegenaan het kijken. Want ja, ook voor een protestanten wordt dat natuurlijk afgoderie, hè? Zo gaat het. Zo'n beelden. En dat het een simultaankerk was, dat wilde zeggen dat af en toe de protestanten hier mochten zien. En op andere tieren, dat was gewoon in een agenda dat je zeg maar ingeschreven. Dat wordt vastgelegd. Maar er wordt veel wrijving. Dat wil zeggen, kijk, die protestanten, het wordt een kleine minderheid. En de katholieken, ja, die vonden maar niks uit hun kerk, want ze zagen toch eens hun kerk, dat die gebruikt wordt door de protestanten. Dus wat deden ze dus? En dat noemden de protestanten de paapse stoutigheden, oftewel de verrechtheid van de katholieken. Dan gingen ze lawaai maken, gingen ze herrie maken, gingen ze muziek maken, gingen ze de klokken loeien. En ze komen ook wel eens naar binnen. Dus die dienst die wordt immer verstoord. En ze hebben eeuwenlang deze kerk gedeeld, hè? Ja, dat is begonnen in 1661. Toen eigenlijk wordt de kerk toen alleen maar in handen van de protestanten. Toen kwam de verovering van Lodewijk XIV. Kwamen de katholieken weer terug? Kwamen de katholieken weer terug. Vrevel. 1678 wordt de klok weer teruggetreden met die uitzondering dat de katholieken ook weer hun kerk mochten gebruiken. Maar dan wel samen met de protestanten. Oh, hier is het. Is het kerk, ja. En genoemd door de Leopold, en dat het ook een cadeautje is van de Leopold aan Meersen. Ja, zeker zijn wel, ja. Ja, in ieder geval aan de protestantse gemeenschap. Want hij wordt koning van België eigenlijk. België. En dan moest ik voorstellen, in 1838 heeft België zich afgescheiden van Nederland. Of van Dat was met de opera in Brussel en Exact. opstand en Exact. Tiendaagse veldtocht. Maar wat nu Nederlands Limburg is, wordt ook met in een opstand. Dus met andere woorden, verder zijn van 1830 tot 1839 Belgisch geweest. En in 1839 wordt Limburg, de grote provincie Limburg, wordt gesplitst. Maar in ieder geval in die tijd het Leopold gedacht van dat gedunst met dat iemand te nemen, dan moet er een goed zijn. Het delen van die kerken, dat werkt. Dat werkt niet. Dus zij heeft ervoor gezorgd dat hier in Meersen, in Valkenberg, in Gulpen en in Beek de protestanten een eigen kerk gekregen hebben. Zo'n kerkje, zo'n deze, Gans- verneem door hem zelf. Vernoemd, ja, ik weet eerlijk gezegd niet of we toen al de Leopoldskerk genoemd werd. Ik denk het eigenlijk niet, maar duidt er niet toe. Vooral met aan hem te danken. Cadeautjes, hè? De protestanten hebben aan hem te danken. Wel gelijk een stuk saaier als die katholieke kerk, toch? Oh ja, sober hè, wie het protestanten betaamt. Hè. Dus hier op deze 100 meter en Meersen leed eigenlijk onze geschiedenis Ja, het is totaal voor- bloed. Het is van reformatie, van het delen van die kerken tot aan de afscheiding Ja, van ja. Bels van Ja, Nederland en uiteindelijk het Limburg, de provincie Limburg die ontstaat. De geschiedenis lijkt voor de oprapen. Hè. En als ze de geschiedenis, de religieuze geschiedenis van Limburg opraapt, hebben ze ook een stukje vols in de hand. Een tolerante plaats, waar plaats waar voor meerdere geloven op één kussen. We zijn hier op het Van Clermontplein en wenst de geschichte van de blui van de economie evals en die geschichte van die aparte geschichte van al die religies evals wilt verstaan, dan is dit de richtige plaats voor aan te vangen. Het wordt gezegd dat de industriëlen die damals naar Vals komen om hun ateliers en hun fabrieken te bouwen, dat die voor alle dingen komen, weil hij de vrijheid van religie wordt.
Dat is zwar waar, maar dat is niet de enige grond. Een andere grond was ook dat ze als protestanten in het katholieke ogen kweergezezen worden. En dat ze door de gilde kweergezezen worden. En dat de reëlerij hun jeeën stond. Dus dat was ook een reden om hierover te komen. Een andere reden was dat zij van Oost-Republiek van de Verenigde Nederlandse provincies veel meer handel konden te drijven met Europa en zeker met de Jaanse wereld. Het jovene moment dat die religies doch worden zugestaan. Men zocht dat door de vingeren dat over het Calvinisme, want dat wordt eigenlijk ook andere religies een plaats konden creëren. En dat waren de Mennonieten, die zoals ze aan de overzijde, de Mennonieten-kerers. De Joden hebben doorheen hun gebedsdienst. De Lutheranen houden hun kerers. Daar hoeven nog de Franse gereformeerden, die zoals af in de Öschnerstraat. En de Hoogduits gereformeerden, die zoals af door nu nog de hervormde kerers steeds. Religionen die op een vriendelijke manier never leefden. Niet jij, nee. Het was geen melting pot. Het was niet een enge pot nat, zo te zeggen. Het waren religies die in verständnis samen vals functioneren. Soms functioneerde het met wat minder verständnis. Dan liepen de spanningen tussen de katholieken en protestanten zelfs in vols wat hoger op. We stonden in de protestantse kerk, waar in 1762 het drama had plaatsgevonden tijdens een deuf. Die deuf dat was van de kindje van een katholieke pap en een protestantse man. De Heinrich Mommer en de Sarah Erfgens. Toen die deuf aan de jeng was, toen stürmde een vrouwerij uit Kunigunde, een schwester van de pap. Dat probeerde dat kind te snappen, maar dat was niet gelukt. Het wordt gearresteerd, het wordt vastgezet in de gevangenis, in de herberg, in het zimmer, waar 2 maanden voor hun deur stonden. Aan de andere zijde van de grens, die hadden dat gehoord, jongeren, die komen dan op een gegeven moment het Kunigunde bevrijden. Dat is op een gegeven moment ook in Maastricht terechtgekomen. En in Maastricht schikten ze dat natuurlijk 60 maanden hierin met peert en officieren om de rouw in val te herstellen. Dit is de sjaal die wordt gedurfd met wordt. Die is ook van 1762. Je ziet dat die er allemaal heen is. Alleen, we weten niet of die wel of niet gebroden is. Maar het is er allemaal een unicum om dat heen te zien. Wat ze ook veel kunt zien, het Limburgs Museum in Venlo. Veel archeologie, veel over onze cultuur, over de feesten die we vieren, maar ook een rijke collectie film en foto's. Ik ken het nog, een beetje. Heel vroom kijken. Ik deed het ooit zelf in de jaren 80 op mijn communiefoto. Dit communicantje zit hier in 1941. Foto van Werner Mans, zijn moederstijd boetebeeld. Dit is allemaal georchestreerd, zeg maar, die houding. Dus het is vooral devoot kijken en misschien niet zo devoot veulen. En misschien staat dat wel symbool voor het Rooms-katholicisme in Limburg. Zeg maar dat het toch ook een hele hoop poetenkant is. Opsmuk, zo vroom mogelijk kijken. Want wie de kerkelijke revolutie naar het Vaticaans concilie in de jaren 60 uitbroek, bleek dat echte geloofsgevoel eigenlijk maar heel dun te zien. Niet dat alles nu verdwenen is, ondanks dat de kerken niet meer vol zien. De tradities, de gebroeken, die leven nog steeds. We hebben nog steeds processies, we steken nog steeds kerstjes op bij Maria. Bijvoorbeeld in Remunt, in de kapel in het zand. Waar ooit een hultere Maria-beeldje, honderden jaren geleden, in een put wordt gevonden, wordt naar de start gebracht. En plotseling was dat beeldje weer terug in die put. Nou ja, wonder. En vanaf toen komen mensen uit gans Europa naar dat kapelke toe om ook te vragen om wonderen. En als dat dan lukt, dan hing ze een votief tegeltje op als dank voor dat Maria naar de geluisterdheid. Ook mooi, sinds 82 in ieder geval, en ook ter voor al, maar sinds 82 officieel komen Sinti en Roma uit het ganse Europa naar Remunt toe, naar die kapel toe. En dan bouwen ze een kampvuur en de dag erna sjouwen ze een Maria-beeld, een processie richting die kapel en aanbidden ze Maria. Dat trekt veel bekieks en dat schept ook een band tussen de mensen, de Sinti en de Roma die dat doen, en de Limburgse Rooms-katholieken die dat van oudsher ook deden. Dat is ter over van het geloof. Al zien er natuurlijk nog steeds mensen die echt zo diep geloven als dat dit meisje in 1941 leek te geloven. Limburgse gelovigen hebben steeds minder gebouwen moeten kiezen, want kerken verleren hun oorspronkelijke functie. Al is dat niet alleen iets van deze tijd.
Ik ken echt bij geen kerk in Limburg komen of niks voor de ingang. Ja, geweldig. Ja, we staan weer voor een kerk. Nee, we stonden voor een boekenhandel, toch? Ja, allebei eigenlijk. De Dominicanerkerk, die is een middeleeuwse kerk. Het lechtische gedeelte eind 13e eeuw, het voorste gedeelte 14e eeuw. En ze is gebouwd door de Dominicanen. En dat is een beidelorde. En die hadden niks. Die houden niks. Dat wil zeggen, ze worden niet op aard om rijk te worden. Maar waar leerden ze dan van? Van de giften van Louis. En dat holden ze meestal op door te prijken. En daarvoor is deze kerk ook zo groot. En noemen ze ook een prijkschuur. Aha, en daarom is ze van de boetekant ook best wel sober. Want ja, moest niet uitstrollen dat ze veel heeft natuurlijk. Precies. Zullen we binnen kijken dan? Wat moeten we doen? Ik ben wel van de beuk, dus ik haal het op. Ja. Hier is de kerk, maar we kunnen best even naar boven lopen. De kind de korte Bibel, ja, geweldig schildering. Kijk Frans, je zit vlak onder het plafond, je kent de geweldige schilderingen. Heel goed bekijken. Dit is wel echt iets van deze tijd, hè, dat een kerk een andere bestemming krijgt. Bijvoorbeeld een boekenwinkel. Ja, dat klopt, maar toch, deze kerk die had eigenlijk al ruim 200 jaar geleden een herbestemming gekregen. Maar niet als boekenwinkel. Nee, dat is een boekenwinkel. We moeten terug naar de Franse tijd. Wie Maastricht veroverd door de Fransen zijn de Dominicanen vertrokken. Die waren een beetje bang wat dat ging gebeuren met hen. En toen heeft de kerk een herbestemming gekregen. Om te beginnen is heel veel van de kunst en van het interieur is verplaatst naar de Sint-Servoors. Dus het interieur van Sint-Servoors is voor een groot gedeelte samengesteld van wat in de Dominicanerkerk hoort. En toen heeft het eigenlijk een herbestemming gekregen als stadsmagazine. Dus eigenlijk werkplaats. Gemeentewerken. Gemeentewerken. En dat de rest wat van de kunst aanwezig was niet goed gedaan. Nee. En wat is er nog meer geweest? 100 jaar geleden is nog eens een flinke restauratie geweest. Toen wordt het inkomen van het stedelijk Maastricht orkest. Eigenlijk de voorloper van het LSO. Ja. En daarna is er van alles met gebeurd. Fietsenstalling is het geweest, heb ik al eens uitgehuurd. Op het laatst, maar daarvoor is er nog slangenexposities zijn er geweest, bokswedstrijden. En al die tijd hebben die plafondschilderingen van boven neergekeken. Die zien altijd. Ja, die zijn van 16, 18. Maar dan moet je voorstellen, er zat een kalkloog over. En eigenlijk de ganse kerk wordt eigenlijk wit gekalkt. En dus hebben ze weggehaald, maar dit is toch een vrij grof meneer. En het is eigenlijk te danken aan Stichting Restauratie Atelier Limburg van I. Maastricht. Die hebben eigenlijk 20 jaar terug, wie de kerk in Boekanje wordt, dus de grote restauratie ingezet. Die hebben het eigenlijk weer gerestaureerd op zo'n manier dat het weer eens kon spreken. Hey Frans, verzinners. Hoop geleerd. Hoi. Vanuit Maastricht wandelen we tot slot naar Wittem. In het voetspoor van pelgrims op zoek naar een zegen van onze lieve vrouw. Tot 1900 was hier al een Mariaverering. En na 1903, toen wisten hier veel lui de weg naar Wittem nog meer te vinden. Wordt het echt een toevlucht van pelgrims naar Wittem toe. En dat kwam eigenlijk omdat in 1903 Gerardus Majella door Paus Pius X heilig verklaard is geworden. En hier veel lui hebben de weg naar Wittem gevonden. Er is een Gerarduskapel gekomen, ja, omdat ze door troost vonden, bemoediging vonden, met hulpvragen koesten komen en noem maar op. Wat de transformatie aangaat, is het nog altijd een belangrijk centrum voor de katholieke mensen hier in Nederland. Met name voor de bedevaarten, voor Gerardus en Maria, waar men nog specifiek aandacht aan wil geven. Maar ook uiteraard voor het pastorale werk en alle andere dingen die belangrijk zijn in deze maatschappij. Middels bezinningsmomenten, middels wandelingen, middels cursussen, lezingen, concerten en noem maar op. Dat is wat belangrijk is. En dan even natuurlijk, vooral nog altijd de missen en dergelijke die plaatsvinden in deze kerk. De andere ruimtes die zijn nu eigenlijk in beheer van de Lenfrinkgroep. En daar zit de bibliotheek bij. En die bibliotheek die werd nog altijd enorm goed benut, met name voor culturele doeleinden. Jaarlijks vingen er nog een 30-tal concerten plaats. Er zijn exposities, er zijn lezingen. Het is ook een officiële trouwlocatie. En ook vanuit die ruimte vinden er uitvaartdiensten plaats.
Verder zijn er ruimtes verhuurd aan instellingen. Zo is er bijvoorbeeld iets verderop een instelling die dagopvang verzorgt voor dementerenden. De politie Heuveland had ook kantoorruimte hier. Zo had het gebouw toch weer een bestemming gekregen, wat heel belangrijk is. Hè, zodat het niet verloren gaat, omdat het ook een stuk erfgoed is. Dat dit eigenlijk de eerste Limburgers waren. Oudste aanwezigheid van een Pollux in Venlo. Jij doet onderzoek naar, eigenlijk naar jezelf.